Het Nederlands familiecircus Freiwald staat van vrijdag 11 tot en met zondag 13 november opgebouwd in Venray. Een reis rond de wereld in 120 minuten. Zo luidt de titel van de gehele nieuwe show. Bijna alle optredens worden uitgevoerd door de familie Freiwald. Het is gewoon zo dat wij in principe twee families zijn. De familie Freiwald en dan nog een bevriende familie van ons die we heel lang kennen. Met de mooie reptiliën daarbij. Dus twee families en we doen een hele mooie programma met afwisseling. Ieder familielid beheerst meerdere circusdisciplines. Van acrobatiek tot het presenteren van verschillende circusdieren. Extra attractie is de inbreng van de Oriëntaalse show met vuurspuwen, slangen en een echte alligator. De Afrikaanse olifant Buba verblijft dankzij een ontheffing van het ministerie ook op het circusterrein, maar komt niet in actie tijdens de show. Dus het is een beetje vervelend dat onze jonge dame niet mee mag. Dus dat is de afwechseling en te spelen voor onze dieren. Dat het niet gewoon daar staat en niks te doen heeft. Maar ja, dat is momentaan een politieke en ministerische opvang, zeg maar. Die kunnen daar strijden, die zeggen dat, wij zeggen dat. En ja, we moeten afwachten en kijken, we gaan vechten dat ze misschien weer terug mag kan. Het circus heeft een drukke zomertijd achter de rug. In Venray komen de families tot rust. Venray is onze laatste plaats van het seizoen en we staan hier mooi op het Sant Anna terrein. En we gaan hier de laatste 3 shows draaien. En dan gaan we rustig onze programma voor kerst voorbereiden. Het valt niet mee om een circus draaiende te houden. Nou, het is wel moeilijk om te draaien, dus we hebben crisis en ieder bedrijf heeft een beetje zeg maar, problemen waar we moeten campen, andere media's opzoeken en zo. Maar we draaien nog wel, dus soms kunnen wij niet leven. Maar is het zwaar, moeten wij eerlijk zeggen. We hebben ook niet zoveel medewerkers, dat het wel zwaar is. Maar we leven nog en de mensen die er komen, die zijn helemaal trots op en blij dat een circus nog komt. Circus is een traditie en die moet ook bijgehouden worden. Het geeft niet meer zoveel zeg maar, afwisseling voor de hele familie. Circus is voor de hele familie. Tijdens de 2 uur durende shows zijn veel dieren, acrobaten en clown Jeffrey te zien. Het is een hele mooie afwisseling familiecircus, voor groot en klein. En we hebben onze programma's en hopelijk zeg maar, bestukt met onze dieren, zeg maar, onze paarden, kamelen, lama's. Dus we leggen hoop weer daarop dat een klassiek circus met dieren is. Want een circus zonder dieren is geen circus, is voor mij een variëteit. En natuurlijk met onze clown, wat ik zelf ben. En heel mooie aflinks, dus ik zeg altijd, wanneer de kinderen lachen, lachen de mensen ook. En wanneer de mensen lachen, zijn we heel trots erop. Ja, je bent geen horrorclown. Nee, een horrorclown, dat moeten wij zeg maar een profi overlaten. We hebben in Duitsland een horrorcircus, die doen dat wel heel als horrorclown. Maar ja, hier die horrorclown moet ik eerlijk zeggen, kinderen, kom naar ons, ik ben geen horrorclown. De voorstellingen zijn op vrijdag 11 november om 5 uur. Zaterdag 12 november om 5 uur en zondag 13 november om 2 uur.